Nou, kom binnen. Nou, dat lot was geen 2 keer zeggen. Het is een... Goedemiddag. Goedemiddag. Dan noem je meegemaakt op een zorgcomplex als camping ingericht. Bizar. Hallo? Hallo. Wij mochten binnenkomen. Jazeker. Oh, nou gezellig. Kom binnen. Oh nee, wacht, er ligt... Ja, Eens nou even ja, kijken het is hoe een we dat beetje een gaan- rotzooi, Hoi. ja. Hoi, Bas. Renate. Hoi, Judith. deskundige. Renate en Judith. Ja, Nou, Mitch, kom binnen. Frank. Pas het. Ja, dat past wel. Er was zo fanatiek aan het zwijgen, net al. Wacht, als ik nou door kon Ja, zetten, doe het. dan geef ik Mitch al... Oh, leuke Uno. Ja, Oh, je ziet op een Skippo en... Pimpampet. en wat is het spelke doen? Nou, zullen we eerst even kletsen. Dat is ook 10 minuten voor een spelke. Ik heb dit nog nooit eerder gezien, dat Nee. op de parkeerplaats van een zorgcomplex of Ja. een zorginstelling een camping is ingericht. Dat klopt. Wat is er gebeurd? Kijk, Sint-Jozef bestaat dit jaar 60 jaar. En we hebben een heel jaar een heel programma. Ja. En onder andere is het een camping naar Bootse. Camping Gode 2.0. Hier in Meijel is een camping Starterbos geweest vroeger. En het was Gerard Gode, daar de camping. Ah, oké, van naam Goden. Ja. Gode 2.0. En we hebben een camping hier gerealiseerd vanaf vandaag tot en met donderdag. Om onze bewoners die beleving, om te laten beleven, wat een het campinggevoel te geven. Als ik dat Dus nou er is- geweten had. Ja, Had als ik je niet komt mijn, staan. Ja, dat kan nog. Dus tot en met... Donderdag. Oké. Het is vandaag begonnen. Geweldig, hè? Dus zowel die boete als binnen. Dus familieleden hebben zich op kunnen geven. Wij medewerkers hebben ons op kunnen geven. Geweldig. Ja. Dus geen werkthee. Ja, Ja. bij allebei. Dus geen pendelt vanuit de camper. Ja, naar even binnen naar binnen en... De laptop hier, bewoners hier. Je hebt de hele morgen al met bewoners hier gezeten. Wat leuk. Ja, Zien- koffie, koekje. Zijn er ook bewoners die echt mogen kamperen? Dat zou je zeker mogen met het zin. Dat is niet eens wat dat Nee. nu uit. Wat? Grotendeels, de grote groep mensen is mensen met dementie. Ah, oké. Hoe je Ja. dat vroegen van Ja. wat voor Ja. indicatie Ja. zit hier? En afdelingen mensen met een somatische indicatie. En grotendeels mensen met dementie. Oké, dus het is wel gemengd. In feite, dus Ja, ze somatiek hebben ieder een en... eigen hoeskamer, zal ik maar zeggen. Oké. Maar het loopt wel allemaal door het elkaar huis. heen. Oh, ja, ja. Allemaal vrij. We zijn een open huis. We hebben geen gesloten deuren. Open deurenbeleid. Open deurenbeleid. Dus het is niet meer wie vroeger Oké. dichte deuren. Dus in principe, als ze willen, mogen ze de deur uit. Ja. Zeker. Ja. Krijgen ze dan een GPS-trekkertje mee? Nee. Niet? Nee. Oké. Nou, want ik ken ook situaties, daar hebben ze een trekkertje mee, Nee. een GPS-trekker. Dat En dan zijn er die wat het zo kennen. rijden in de bus richting Ja. Nijmegen. De kieks elke keer per bewoner. Hoe is de veiligheid? Hoe gaat het wel? Hoe gaat het niet? Oké. Maar volgens mij op dit moment, kijk je toch even aan of we er geen hebben met hoe de deur gesloten blijft. Geen op dit Er moment. zijn Hè? mensen waar als het op een gegeven moment echt onveilig is en dan in verleg met familie, dat iemand echt wegloopt en kinderen een trekker in de halsbel werd er geactiveerd. Dus op het moment dat iemand staan, dat is de eerste Is ding. dat de alarmknop Ja. eigenlijk? Ja, Oké. dat. En dan loopt iemand zijn deur en dan krijg je verder een seintje en dan wandelen we gewoon een stukje met. En heel vaak is het dan van een blokje om. En dat is vaak al voldoende, want het is het feit dat ze iemand anders gaat opsluiten, Ja. dat triggert door maar aan de boete te willen. Ja. Ja. En op het moment dat iemand gewoon de boete kent, is het vaak een blokje lopen. Ja. En dan is de... Of vaak komen mensen op boete en die denken, hé, onbekend, ik draai me om en gewoon terug naar binnen. En Ja. dan zijn mensen die gewoon wel nog. Ja, en dan zijn er Gewoon mensen naar die... deur op hun blokje Ja. lopen. Ja. Dat zit in het systeem. En Ja. die komen vanzelf terug. Of die stonden bij familie aan de deur. Ook prima. Brengt die En door. dan zijn mensen die lopen helemaal niet meer de boete. Nee. Die zien niet meer bij macht, die lopen wel een rondje in het huis. Of, ja. Werd het nou eigenlijk Ja, ik goed ga het eens gedokterd? bellen. Ik ga het eens even bellen. Ja, Rian. Of, Of Rian. Ja, dat is even bellen. Ja, maar wat leuk dat ook gedacht is aan de meneer Goden. En was vroeger ook op deze plek die camping? Nee. Want ik Nee. weet wel dat hier verderop aan het water, dat is de visviever volgens mij gezegd. ja, Ja. langs het kanaal en de visviever door. En daar zit ook een camp. Maar dat is niet deze camping. Nee. Die is niet van mij. Nee, ik ben niet van mij. Hoor. Ik weet inderdaad, de Goden Christus dus met door de hele organisatie.
Ja, dat is een heel programma. Minstens ook het eten is aangepast. Dus 's avonds eten we nu de ene dag nasi, de andere dag spaghetti en een avond friet. Oh, echt camping Moet je eten? even naar mijn camper komen? Als we naar ons binnen kijken is alles versierd. Ja. Er hangen Ja. was, hangt Dat is erin goed, binnen. dat zo. Strandballen, de hele... Vanavond is er muziek optreden. Ook karaoke. Wanneer hebben we dat? Donderdag. Heb ik avonddienst. Daar hebben ze gevraagd voor zingen. Dus je kind nog nou. zingen. Luister, Renate was het, hè? Ja. Bij karaoke is het eigenlijk helemaal niet belangrijk of ze kan zingen, hè? Nee, maar steeds in de Ja, picture. steeds Daar wel ga ik Pak ze, pak ze van tevoren een goeie borrel. Oh nee, de gastdiensten, dat kan, Oh dat nee, kan dat ik. ken ik niet. Maar, Hé, maar wie leuk is dit? ja, Geweldig. Top, hè? Jubel en joeks. Friet met snacks. Maria, ja. Oh, en een muziekoptreden van die twee dorfers. Heel programma. Ik dacht, het is friet met snacks, een kroketkliniek, maar het is croquet. Dat is Oh, dat ze kroket. Dat met... is ook zo'n spel. Of kroket, Cricket, croquet. noemt ze het, Ja, dan moesten ze toch met door zo'n klein boog, beurtje ja. Ja, moesten dat hebben door. ze vanmorgen al gedaan, inderdaad. Ja, dat hebben ze vandaag ook gedaan. En dansen met DJ Delta. Ja, we gaan niet helemaal los deze week. Dat is Een vogelshow. vanmiddag. 3 uur, hè? Ja. Wat betekent dat, een vogelshow? Komen ze met roofvogels heen? Ja, dat, volgens mij wel, maar Ja? degene wat er meer hebben, weet je, is onderweg. Dus die komt er zo Kijk, aan. en zo vierden we vroeger vakantie. En er zijn nog altijd mensen die zeggen, kamperen is eigenlijk creperen. Maar dat Nee, dat dat is is niet die waar. dagen... Nee. Nee, als ik dit zo zie, Judith. Nee, dat is toch heerlijk? Is dit die Ja, van mijn ouders. En we maken er wel als kinderzin van gebruik van de camper. Lekker. Ja, Waar ben je al geweest met dit? Zuid-Frankrijk. Het verste. En papa en mam die zien ook nog regelmatig op paard? Nee, die zijn op leeftijd. Pap zou nog wel willen, maar mam kan dat niet meer. Oh, Maar die zijn tot vorig jaar wel nog geweest. oké. En papa is al over de 80, dus... Ja. Maar dan reed hij nu tegenwoordig, reed hij alleen maar naar Zuid-Limburg. En dan held je het op. Hoe lang ziet jouw collega's? 4 jaar. 4 jaar. Oké. Ik ben als leerling hier begonnen. Als leerling? Ja, Judith wel mijn... nou, die heeft me aangenomen. Ja, dat klopt. Ik ben net klaar met de opleiding sinds februari als verpleegkundige. Heeft ze de gumlottescholen? Oké, wat deed ze ervoor? Ooit heb ik sociaal-pedagogisch werk gedaan, maar toen was ik nog zo'n meisje van 19 die dacht, Dat is het. ik heb er geen zin in. Dus in het Oh. laatste jaar besloot ik om te stoppen. En daarna heb ik 16 jaar op kantoor gezeten, maar ergens is altijd iets blijven kriebelen. Ergens ja. in die DNA zo toch Ja, ik die kan het niet zorgcomponent. Ja. En 4 jaar geleden ben ik via hier in de leerhuiskamer, want hier hebben een eigen leerhuiskamer terechtgekomen. Kom binnen, Ria. Dus, Oh, Ria is de... Nee, dat is ze niet, maar Oh. die gaat er snel tussenuit zien. Oh, die gaat er tussenuit. Oké. Wat kan ze zich nog herinneren van het sollicitatiegesprek met Judith? dat ik dacht dat ik niet aangenomen was. En Ik stelde hele pittige Ja? vragen. Ja? Ja. Zoals? Wat was een pittige Ik vraag? weet niet. Ja, je bent heel diepgaande vragen. Terecht, want ja, goed, hè, dan komt ze in de leerhuiskamer. Dan moest en- met mensen omgaan. Hier is het te doen. En pas in de leerhuiskamer. Kom zitten, Rian. Onderweg. Ja, Rian, kijk, ik schuif er even door. Nou, dat is toch helemaal prachtig. Nog 1,5 ver, dan zit ik achter het stuur. Dan rie je met ons uit Dat is Frankrijk. goed. Ja. Oh, dat is goed. Zuid-Frankrijk, Ja. oh, dat kennen we wel gebroken met dit. Oh nee, wacht, de sleutel zit er niet op. Nee, dit is echt een Nederlands campingweer dit. Ja, dit hoort erbij. Ja. Maar maar waarom dacht ze dat ze niet geslaagd was? Omdat de Nee, vragen dit kritisch eigenlijk- waren en dan vond ze niet de antwoorden misschien niet goed genoeg? Ja, dat is het misschien. Maar ja, goed, 2 dagen later of zo. Toen kreeg ik al een telefoontje van... Het was volgens duidelijk hoor. Dus daar heeft ze gewoon even laten we zwijten. willen de samenwerking graag met je aangaan. Dat Ja. was het antwoord. Nee, ja, je moest wel weten wat voor vlees dat ze in de keup hebben. En het was ook, we zijn 4 jaar geleden gestart met een hybride leerwerkplek. Oh, Dus we geven... had dat iets met stroom te maken? Nee. Kregen mensen Ja, elektroshocks of zo? Ja, als het lukt. Als ze Oh. niet luisteren. Nee, maar- We zijn 4 jaar geleden gestart met een nieuw concept in samenwerking met Gilde. Hebben we een team met collega's in opleiding nu bewezen. Ja. Dus geen leerlingen, maar het zijn Ja. gewoon volwaardige collega's. Collega's in opleiding die niveau 2, 3 of 4 een opleiding hier starten.
Gedurende een opleiding hebben ze werk. Ja. En worden begeleid en gecoacht door gediplomeerde werkbegeleiders. En ze kregen einddagen in de week les hier op de locatie. Het is geen regulier onderwijs, het is echt op maat. Dus stel dat hun twee allebei een opleiding doen en de ene gaat sneller met een bepaald onderdeel, dan kan dat. Oké. Of als de ene het meer tijd nodig heeft, kan dat ook. Dat is geen probleem. Dus dat is eigenlijk De camping. Heeft de vrienden de snacks zien kloor? Dan ben ik er nog een dag te vroeg. Je hebt het gewoon allemaal in de kop, hè. Als ik hier even boete bellen. Maar kunt ze dat een beetje vergelijken met een BBL-traject? Ja. Maar dan, Ja, maar dan maar alles dan nog- op de plek zelf. En alles nog op de meer plek zelf. op Ja. nood toegespitst. En de Ja. lessen, alles is hier. Oké. En dan heb ik korte linkjes met de docenten. Van goh, we maken nu dit en dit met. Of we kregen een opname met dit ziektebeeld. Kun je dat nu al gaan behandelen in de lesdag? En dan passen we ons aan.